We zijn hier op de Classic Days van Schloss Diek en ik ben Chris Huust en de cameraman, je kunt hem niet zien, was Is van Wolf. L2 wil ik eigenlijk beginnen met dat je toch niet alleen hier uitingen op nostalgisch autogebied ziet, maar ook iets wat voor iedereen in Nederland herkenbaar is. En dat is deze Mercedes 170 V bestelwagen. Want vroeger kwam de bank bij u langs en bracht dan het geld. In tegenstelling tot nu, want nu moet u naar de bank als u daar vooral geen 20 of 30 kilometer moet rijden. En ze begrijpen hier nog niet over. Ik sta hier bij een Audi Sport Quattro. Audi natuurlijk een merk wat in het rally gebeuren een hele grote naam vroeger had. En dit is de oer Quattro. En de speciale uitvoering verkort qua carrosserie. Dan ging die beter de bocht om natuurlijk. En een lel van een turbo erop. En van deze serie zijn er destijds 500 gemaakt. En de carrosserie werd gebouwd bij Bauer, staat hier. In de serie nog nooit gezien. Waanzinnig mooie auto, heel apart. Een studiemodel van Lancia en die heet Flaminia Loraimo. Een leuk verhaaltje bij een toch wel bijzonder geworden auto. Ik sta hier bij een Volkswagen Transporter 1. Nou, op zich niet zo bijzonder, maar deze is wel speciaal, want dit is een Transporter 1 Samba uitvoering en ook nog Amerikaanse uitvoering. Amerikaanse uitvoering herken je aan de bumpers, veiliger, zo moest dat in Amerika. En een Samba bus herken je ook omdat die 23 ruiten heeft. De Samba bus was ook veel luxer, denk aan deze strippen bijvoorbeeld. En binnenin ook veel chroom en er zat ook nog een tijdklokje rechts voorin, voor het bijrijden. En hier achterin bijvoorbeeld van die beugeltjes om te voorkomen dat je bagage door de ruit heen ging. Nou, het aparte van deze auto qua gebruik is dan toch wel dat hij in de 60er jaren is die gebruikt door surfers op Hawaii. Vandaar ook dat ding hier, op dat hele mooie rekje van chroom en hout. En in de 90er jaren is die verhuisd naar Californië en daar is die gebruikt als strandauto. Nou, als je nou even terug naar die 60er jaren, naar die surfers op Hawaii natuurlijk, die kregen natuurlijk dorst als ze aan het surfen waren. En dan heeft deze auto ook een hele bijzonder authentieke coolbox van metaal. En daar deden ze dan ijsblokken in en die blikjes of flesjes toen nog natuurlijk. Flesjes Coca-Cola. En het leuke is ook aan de zijkant van die coolbox staat dan, en dat wisten ze toen al, things go better with Coke. Hier op Schloss Diek evenement rijden ook heel de dag auto's rond in verschillende klassen. En we hebben voor u uitgezocht de klasse sportwagens. We hoorden al. Sportwagens na 1961. Dus dit wordt een dynamisch en een stukje met veel geluid.
begin 1900 was natuurlijk het begin van de ontwikkeling van de automobielindustrie. En al vrij snel werd ook een racewagengeweld geproduceerd. En ik sta nu bij een auto waarvan je zegt, nou, dat is echt wel het begin van het racewagengebeuren geweest. En ik wil u al ook wat leuke details laten zien. Denk bijvoorbeeld hier aan de aandrijving op het achterwiel. Kardanaandrijvingen waren toen nog niet ontwikkeld. Dus moest je een andere oplossing verzinnen. Zijn er deze canvas aandrijving met hier een kolom die bevestigd is op de spaken. En dus deze auto werd aangedreven via de achterwielen op de spaken. Heel apart. Denk ook aan open kleppen hier. Klepbediening. En hier de stotenstangen vanuit het blok die de kleppen aandrijven. Ook regelmatig smeren natuurlijk, want je hebt zo slijthuizen.